Allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik ga voor jullie vandaag even mijn korte outfit of the day kerst laten zien. Het is natuurlijk niet de kerst zoals normaal. En ik ben nu 2 dagen wel helemaal full glam gegaan, soort van. Dus ik dacht, ik ga nou even gewoon lekker makkelijk. Kan je ook wel zien aan mijn haar. Mijn haar zit gewoon zoals ik het elke dag heb eigenlijk. Ik heb er niks bijzonders mee gedaan. Terwijl met de dag van kerstavond heb ik het gesteld. En met eerste kerstdag gekruld. En ik laat het nu gewoon even zo. Mijn make-up is ook heel basic. Het is gewoon, concealer, mascara, wenkbrauwgel. En een lip serum. That's it. Ik heb deze ketting om. Met daughter erop. Een half hartje. En mijn moeder heeft de andere helft. Maar ik weet niet of ze die omdoet. Ik heb deze armband om mijn rechterhandarm. En deze om de linkerarm. Wat grovere. En dan moet ik heel even kijken. Ik heb een ring om mijn vinger. Jullie kunnen waarschijnlijk niet zien wat erop staat. Mijn camera is scherp, die stelt niet zo scherp. Maar deze ring heb ik met kerstavond gekregen van mijn vriend. En daar heeft hij de datum van ons in laten graveren. Dat vind ik echt super lief. En daar ben ik ook super blij mee. Dan qua kleding heb ik gewoon heel simpel zo'n rood dingetje aangedaan. En gewoon een simpel rood t-shirtje eigenlijk. En een grijsachtige spijkerbroek. En ik heb nog geen schoenen. Ik moet nog even kijken welke schoenen. En de geur die ik op ga doen vandaag is de Victoria Secret Such a Flirt Body Splash. En deze gebruikte ik altijd alleen maar op de middelbare school eigenlijk. Dit is echt mijn middelbare school sportgeur. Altijd met gym had ik deze altijd mee. En die ga ik dus straks nog opdoen. En ik neem dit tasje erbij mee. Daar gaat gewoon even mijn oplader in, mijn geurtje in en mijn lipspul in. En mijn, mijn spulletjes die ik mee wil hebben. Dus ja, dit was een hele snelle korte video. Maar met feestdagen is het op zich ook wel logisch. Dus ik ben heel benieuwd wat jullie met kerst hebben gedaan. Laat het hieronder weten. Wij zijn gisteren naar Assen geweest, naar mijn oma en mijn stiefopa. En vandaag zijn we bij mijn oma die gewoon in Hoge Zand woont. En met kerstavond is mijn vriend hier geweest. Dan hebben we gecoumet. En dat was allemaal echt... Ik heb 2 hele, hele gezellige dagen gehad. En het zou eerst de bedoeling zijn dat mijn vriend gewoon thuis kerst vierde dit jaar eerst nog. En ik ook. Maar mijn oom die heeft eigenlijk een soort van geregeld gevraagd, voor gezorgd. Dat mijn vriend de tweede kerstdag bij ons mocht zijn. Dus daar ben ik echt heel blij mee. En dat vind ik ook super gezellig. En dat is dus wat ik heb gedaan met kerst. Niet heel veel speciaals. Ik heb nog wel 2 cadeautjes gekregen gisteren. Een Nike weekendtas en een body douche gel en een huidolie van Knijp in lavendelgeur. Dus die zijn echt heel lekker. En ik had al om een weekendtas gevraagd. Dus ja. Helemaal goedgekeurd. En wij doen dit jaar geen cadeautjes. Dus ik verwacht ook niet dat er vandaag cadeautjes worden gegeven. Want wij doen dat ook niet. Dus ik denk ook dat er verder niemand iets gaat doen. Maar dat zullen we vanzelf zien. Dus ik hoop dat jullie deze video leuk vonden voor nu. Doe een duimpje omhoog. Als jullie net zo'n basic kerst hebben en kerstlook hebben als dat ik heb. Omdat je denkt, ja, tijd. Dan zou ik zeggen, tot volgende week met een nieuwe video. Doeg!